Hij is erg mooi. Kijk de ingang. Doe hem even dicht, anders kan ik dan weer binnen. Zo. Dit is onze badkamer met uitgangspunt bos. We hebben dit met z'n tweeën even lekker beneden gezeten. Met de ketel heel mooi weggewerkt. De gigantische mooie keuken. En een lekkere bakkie. Feestje, balkonnetje allemaal mooi. Lekker ruim. Zo onze airconditioning weggaan. Een stuk zuizen. Goeie manier om eraf te komen. Dit is ons uitzichtje. Gewoon lekker tegenover andere mensen binnen kijken. Nou, en daar is het strand eigenlijk. Lovely, lovely, lovely. Dan gaan we even naar Sil. Dan gaan we dus hier doorheen. En dan komen we hier weer bij de slaapkamer. Waar Sylvie heel erg lief en opmerkelijk is. Ja, ik ga je even inzoomen. Dus dit was ons appartement.